President Chandrika Prasad Santokhi, vice-president Ronnie Brunswijk en enkele ministers hebben zich persoonlijk georiënteerd in de ondergelopen gebieden te Brokopondo. Het staatshoofd vermeldt op zijn Facebookpagina dat samen met de bevolking van het gebied gekeken wordt naar een duurzame oplossing. Delen van Brokopondo zijn al bijkans 2 maanden onder water. In de Nationale Assemblée is er meerdere malen aandacht gevraagd voor dit probleem. Er is ook gevraagd dat de regering meer middelen vrijmaakt voor het oplossen van problemen die gepaard gaan met de overstroming. In de afgelopen periode is onder meer gesproken over mogelijke verhuizing van de getroffen gemeenschappen. Enkele beleidsmakers zien relocatie als een goede oplossing, terwijl volksvertegenwoordigers uit het district het niet helemaal eens zijn met dit besluit. De gebieden blijven onder water omdat de spuikleppen van de stuwdam open zijn. Het water in het Stuwmeer staat namelijk heel hoog. Volgens Staatsolie zullen de spuikleppen tot augustus open blijven.